We gaan steeds een stapje vooruit. De gesprekken gewoon, de momenten dat ze even bij je thuis komen, dat je het moeilijk hebt. Als ik dan eens een keer verkeerde dingen dient heb, daar leer ik weer van. 3 mensen met psychische of verslavingsproblemen, of allebei. Met hulp van het team in Snits kunnen ze haar steende houden. Met vallen en opstaan. Likos Florence. Thuis kon ik net meer wezen. En ik had een paniekaanval gehad. En ik weet er niks meer van wat maar die paniekaanval dient heb, maar ze de politie bellen, want ik gooide mijn spul en dat wist ik zelf niet meer. Florence is een van de cliënten die het geholpen wordt door het vakteam. Ze had er een protto aan. Hester is mijn alles. Daar kan ik alles om vertellen, wat mij dwars zit en wat ik net zeggen moet of wat zeggen moet. En ja, ik leer, ik ben van haar. Het team werkt aan hulpvragen van mensen uit de stad, maar ook uit de regio en de gemeente de Frieske Marren. Maar om 11 komen de teamleden bij elkaar. Ja, ons team kent 16 mensen van verschillende disciplines. We hebben verpleegkundigen, we hebben maatschappelijk werkers, we hebben woonbegeleiding vanuit ons team bieden we ook. We hebben psychiaters, sociaal-psychiatrisch verpleegkundigen. Het vakteam is een pilot. Meer gearworking. Het lijkt te werken. Maar de problematiek wordt ik heel iets ingewikkelder. Opnames zeg maar, worden alleen gedaan wanneer het echt uiterst noodzakelijk is en er sprake is van een gevaarscriterium. Echt, dus alleen de noodopnames. Je merkt wel dat dus de problematiek die je ziet in de thuissituatie heftiger is. En met name de omgeving die dat ja, ook heel erg moeilijk vindt om dat te zien. Mensen die echt afhaken in de maatschappij en die je ook steeds lastiger kunt bereiken. Dus dat zie je wel toenemen. Hè? Ook door die ambulantisering, hè? Wat nu de laatste jaren in ontwikkeling is. Ja, de maatschappij lijkt er nog niet helemaal klaar voor. We gaan nu naar Barry Smit. Barry Smit heeft een harddrugsverleden en heeft nu zijn leven weer op poten. Met hulp van het vakteam? Met hulp van het vakteam. Hoe moeilijk wie het om van die verslaving af te komen? Ja, het was heel zwaar en moeilijk. Maar ik ben blij dat ik het gedaan heb. Ik zit nu veel beter in mijn vel en alles gaat steeds beter. Je moet je goed kunnen aansluiten bij mensen, maar daar haal ik wel mijn voldoening uit. Dat je samen op een gegeven moment zeg maar, iets kunt bereiken. Door met Erik te praten kan ik soms dingen wel sneller laten voordat het is. Hij begrijpt die. Ja. Hallo, ik kom voor Richard. Net alleen nog huisbezitters, cliënten komen ook bij het team zelfs. Hendrik had hulp van Richard. Hij hier een zwiere drugsverslaving. Het is veel over je verslaving praten. Waar gaat het mis? UC's afnemen. Voor een stok achter de deur. Dat gaat echt met vallen en opstaan. En wat voor extra's jou dan die hulpverlening? Ja, dan kom ik toch weer in gesprek blijven. De kunst is om goed te luisteren naar cliënten en te horen wat zij echt willen en daarbij aan te sluiten.